Hey everyone, Daniel here and welcome to this week's video. Today I have Bo here. Hey, het is ik. Ik ben een beetje ziek vandaag, had dat misschien horen en mijn stem is een beetje weg. Nu, ik ben niet super ziek, het is al erger geweest. Maar dat wil niet zeggen dat ik geen video's ga maken voor jullie. Het gaat echt niet vandaag. You know what? We need some music. Where is my phone? Tijd voor een throwbackje. Hey, mag zeggen where you? Ja, nee, dat ga ik niet doen. Of ik heb weer copyright claim. Oké, ik ga normaal doen. Ik ga niet te veel zeveren in mijn intro. Ik heb iets super cools gedaan. Het is al lang geleden, maar we gaan er gewoon aan beginnen. En kijk maar, want het is een keer iets totaal anders. En nu is het echt anders. Het is geen geslagen stoel vandaag. Ben ik dus naar Antwerpen geweest voor te shooten samen met Daniel. Heb daar waarschijnlijk misschien of misschien niet al foto's van gezien op Instagram. Als je dat nog niet gedaan hebt, is echt tijd dat je mij dringend gaat volgen, mensen. Dat was dus samen met Daniel. Ik volg die al een jaar of zo en ik wou daar altijd mee samenwerken. En ik had iets van, oh please, follow me back. En op een dag is de samenwerking er dus van gekomen. Na een beetje DM, na een beetje nude sturen. Nee, anyway. He's gay though. Anyway, die fotoshoot is er dus van gekomen. En ik ging dat vloggen. En dat is natuurlijk niet gebeurd. Want vloggen terwijl dat je moet shooten is natuurlijk heel erg moeilijk. Dus heeft hij hem daar een extra ventje voor gehuurd. Zijn YouTube staat hieronder. Het is Gerrit, de slak van SpongeBob. Die ambetante joch van Twitter. Het gaat niet om hem. Het gaat om Daniel. Daniel is echt de beste fotograaf van België. Zijn YouTube kanaal staat hieronder. En overlaatst heeft hij een video geplaatst van onze shoot behind the scenes. Dat is echt een van de tofste video's waar ik vind dat ik in voorkom. Ik vind het echt heel leuk gedaan. Het is super leuk om naar te kijken. En he's so sweet. Like, geef mij al die complimentjes. Echt fantastisch. Merci Daniel voor al die complimentjes. Het was echt leuk. Maar hij heeft dus een nieuwe video geüpload. En dat gaat over tips hoe dat je kunt werken met modellen waarmee dat je nog nooit hebt samengewerkt. Daar kom ik dus ook in voor. En dat is ook die dag gefilmd. En dat staat nu dus online. Die video duurt misschien maar een paar minuutjes lang. Maar in totaal, mensen, hebben wij daar zonder zever 6 uur aan gefilmd. En dat meen ik echt. Dat is niet gelogen. En voor dat te bewijzen heb ik dus gezegd, ventje, stuurt al de bloopers door naar mij. En ik ga daar een zo kort mogelijke video van maken. Maar kijk een keer naar de minuten. Die video is niet zo kort. Dus dat wil zeggen dat er heel veel bloopers zijn. En ik ga niet te veel rond de pot draaien. Maar ga gewoon kijken naar die bloopers. Ah ja, en trouwens, mijn Engels trekt op niks. Hè. Ik spreek kapot Engels. Mijn Frans is 1000 keer beter dan mijn Engels. Dat ga je ook al zien in de bloopers. En dat ga je zelfs zien in de originele video. Dus kijk maar. Veel plezier. Of zo. Ja. Bananen zijn lekker. Nog? Ja, amai. Ja, dat is wel echt. Weet je dat? So today I'm using my AliExpress borstel. Was dat Sava, Gari? Nee. Ja. Ja. Yes. Damn, Daniel. Okay, you went for the damn Daniel. Okay. All around me are familiar faces. Nee. Was dat Sava, Gari? Ja. Zag je dat kijken? Nee. So, nee, geen zo. For today's video, I'm going to give you. Okay. For today. We all know these kind of awkward situations when you're working with new persons and you don't really know. Persons bestaan. Really, nigga? Echt? It's people. Oei, oei, oei. Even opnieuw nou. Oké. Oh. Oh, mijn arm weer Jesus. Nou, Yes. tip is dat. Klopt dat? Tip? Want tip is toch mooi? Tips zo. My number one tip. Klopt dat? Klopt dat? Ja. You're so dumb. You are really dumb. For real. Yeah. Okay. That you don't really know how to work with them. It's awkward. It's So we really hope you'll Enjoy this video. Keep on watching and a thumbs up of I'll beat your ass. Ik ga gewoon decoratie zijn. we really. Ça va? Ja. Nee. Make sure everyone is comfortable because you don't want to have a Awkward silence like this. Yes. We got to talk.
Yes, we all took chicken ramen. That's a plus point. 386 uur later. Kijk, er iemand naar FC. Ja, ping ping. Mogelijk maakt het ping ping. Take some time to get to know each other so that the model feels comfortable, and that way the photos will look more natural. She will feel more comfortable. I said comfortable a lot, but you know, I will feel more comfortable. Yes! Damn, Daniel, back in the game with the comfortable. So you can expect to go. You have to take some time to get to know each other. So go out for dinner. The more on shopping. Go shopping. Go suck Go some laugh dick. at people. Okay. Eerlijk. Yeah, go shopping, go eat. Okay. Yeah. That way the model will feel more at ease. Nee. Dat was het moment voordat de beat erop kwam. Een beetje. Boem. Nee. That way the model feel. That way the model will feel more. Waarom is het zo moeilijk om de L en de R achter elkaar te zeggen? That way the model will feel more. Relaxed. That way. Ben, on va parler français alors. Nee. Kijk, weet je, jij mocht hebben. That way the model. Zie je? Ja, hij heeft als ik al gezegd dat ze We waren klaar eigenlijk, maar was dat einde goed niet hoor. Nee. And the pictures will turn out more natural because she feels comfortable. All around me. Ja, ondertussen staan we hier nu al. We stonden hier. Je hebt echt zo verkut zo. Okay. That way the model will be more relaxed. Take 51. That way the model will feel more. That way the girl. That way the model will be more relaxed. And the pictures will look more natural. Follow me on Instagram! Yeah! Oh my god. What the fuck? Luid en duidelijk praten. Ja? Ja. Okay. Second tip, communicate and what you're doing and why, so that the model knows what your way of working is. Ja, ik ben het al vergeten. Gezondheid! Some people like to shoot in the studio, the others like a location better. So it's good to ask what they like. Wat was dat voor een zin? Ik weet het echt niet! Ja. Some people like to shoot in the studio, the others like to shoot in a location, so it's good to ask what they like. Ik weet op niks, hè! In a location. Studio To city, shoot on nature. location. Ah, dat is het. Yes, bitch. We gaan eens kijken. That way the model will feel more comfortable. You don't immediately have to. You don't immediately have to start off with. Boys. Zie ik nou in één take. Nee. Third tip, start with. Sucking dick. Third tip, to start off, I always say. Suck a dick. Just. Ik dacht net zo. Oh hell no. Oh hell I'm no. gonna beat your ass. Okay. Show the model the photos. This will. Ja, maar nee, nu kunnen wij knippen. This will help the model see and Tip number 4, show the model the photos. Girl. 3, 2, 1. This will give them some. This will give them some kind of. Yeah. This will give them some kind of reassurance that they're doing. Mixtape dropt in september, bitch. Maar nu weet ik zo niet meer. Ik zit niet meer in de vibe, weet je. So tell them if their hair looks good. Tell them if their boobs look good. Tell them if their face looks good. Tell them.
So yes, those were the tips for this video, and now we're gonna start shooting because this video took like 3 hours to... New mixtape dropping September, bitch! No. Ja, dus dat was dan. Ik heb mij echt geamuseerd die dag. Ik heb mij ziek gelachen, dat zie je wel in de video. Dat was de bloopervideo, het is een keer iets anders. Vinden jullie dat ik meer bloopervideo's moet online zetten? Want eigenlijk, als ik nu zoiets like nu opneem, zijn dat ook meer bloopers dan andere dingen. Dus als jullie vinden dat ik dat meer moet doen, dan moet je me dat ook zo zeggen. Je moet me dat zeggen op Snapchat, je moet dat zeggen in de comments. Je moet me een mailtje sturen, je kunt op de sleutelbonnen en mijn DM sliden en mij dat zeggen. Voor de mensen die geen West-Vlaams spreken, u mag mij dat altijd melden als u vindt dat ik meer bloopers moet plaatsen. Dat vind ik heel aangenaam. Dan moet ik mij dat echt altijd zeggen. Hè. Als je vindt dat ik meer bloopers moet plaatsen, dan moet je dat gewoon doen. Hè. Ja, mensen, als je vindt dat ik meer bloopers moet plaatsen, moet je dat gewoon zeggen. Hè. Dan ga ik dat meer doen. Oké, nee, ik ga het gewoon houden met mijn eigen accent. Dus dat was dan. Sorry. Dat was een beetje luid. Oké, dat was dan. Dus dat waren een keer bloopers. En een keer iets anders. Ja, vond je dat leuk? Geef dan zeker een blauw duimpje. Vond je de foto's van de shoot leuk? Geef dan zeker ook een blauw duimpje. Zie je een meisje of een jongen en je vindt van, oh, ik zou ook wel een keer een schone foto zijn van mezelf. Dan mag je Daniel altijd contacteren. Die gaat daar kapot blij mee zijn. En dan een keer een dikke merci naar jullie twee voor de leuke dag. Volg mij op Instagram. Volg Daniel op Instagram. Volg, ik kan nog altijd niet juist uitspreken. Volg Gari op Instagram of Gari. Of hoe spreek je het ook uit? Ik weet het niet. Sorry, ik heb al dus keer gevraagd dat je het uitspreekt. En kan het nog altijd niet. Oké, maar volg hem op Instagram. Volg hem ook op Twitter. Als je van bullshit houdt, moet je hem echt op Twitter volgen. Ik zweer het. Daniel heeft 2 Instagrams. Volg ze best maar alle 2. Want die een is met zijn mooie fotootjes van zijn snelle modelletjes. En die andere is gewoon met de shit dat hij doet in zijn dagelijks leven. Wat dat ook echt fantastisch leuk is. Like zeker op mijn Facebookpagina. Like zeker ook Daniel zijn fotografie Facebookpagina. De links staan hieronder. Abonneer op mijn kanaal. Ja, abonneer op iedereen's YouTube kanaal. Iedereen heeft YouTube. Ja, abonneer op ons allemaal. Bo. Dat was het eigenlijk allemaal. Ja, de links staan hieronder. En ja, totdat ik er weer zie. Met of zonder bloopers. Huller gaat mij zeggen. Is het goed? Ja, het is goed. Doei! Never ever meet another cracker so frosty.